Hallo, ik ben Ingrid de Weert. Ik schrijf vooral gedichten die zo met de actualiteit te maken hebben, maatschappelijk relevant en zo. En die persoonlijk zijn. En ik heb vandaag een persoonlijk gedicht mee over introversie. Mensen die dat ook meemaken, die zullen wel dingen herkennen. Het is redelijk lang. Ik hoop dat ik niet te rap ga praten en niet te traag en dat ik binnen de tijd blijf. Oké. Okay. Ze heeft een intieme relatie met het wijnglas voor haar neus. Wanneer haar rode lippen de rand beroeren, blijven sporen van liefde achter. En die liefde is wederzijds, want de rode wijn vervult haar binnenste met warmte. Maakt haar licht in het hoofd en brengt haar zelfs in een roes. De hoofdpijn achteraf, die heeft ze zelf gezocht. Maar de wijn is er altijd voor haar wanneer ze het nodig heeft. Het zaagt niet, kan niet protesteren, bezorgt haar niet bewust pijn. Het is, het bestaat en schikt zich naar haar wensen. Ze voelt zich minder alleen met de wijn voor haar neus. En ze is heus wel omringd door het lawaai van de wereld dat op haar schouders leunt. Een aanzwellende bel van mensen die met mensen zijn. Het verdooft en verblindt haar. Scheidt haar van hen die met haar kwamen en verdwenen in de keelklanken. De wijn drukt die geluiden naar de achtergrond. Laat haar verdwalen in het kerkhof van haar hoofd. En biedt haar ruimte om te rusten in de stilte. Soms wil ze gewoon spreken zonder de stilte te verbreken. Maar de eenzame mens met het wijnglas wordt bewust genegeerd, verkeerd ingeschat. Het zijn fluisters, maar ze komen wel hard aan. Ze noemen haar A, maar ook D. Terwijl ze gewoon even ergens anders wil zijn. Vluchten naar een plekje naar gedachten. De laatste restjes rode wijn verlaten de fles. Maar niemand die wil luisteren naar het schreeuwen van haar hart. Hoe ze hunkert naar een kalme zee. En ze weet, ze doet het zichzelf aan. Maar ze verlangt naar goud, terwijl iedereen zich in zilver wikkelt. Overmorgen is ze er weer, als de wereld gestopt is met krijsen.